Oh, dat wist ik helemaal niet. Maak je stil wel eens gebruik van Snapchat? Zeker. Ja, zeker. Ja, heel af en toe. En wat vind je ervan is namens betalen in herinneringen op te slaan? Nou, dat vind ik wel heel erg, want daar het helst eigenlijk wel een beetje die herinneringen met vrienden en zo. Dus ja, daar ben ik wel heel erg op chin eigenlijk. Ik vind het apart. Wat dan? Dat wist ik niet eens. Ja, dat vind ik heel raar eigenlijk. Oh ja, dat had ik gezien. Ja, jammer. Ja, niet leuk. Nee, niet leuk. Ik zeg het voorbij komen, maar volgens mij kun je het dus wel allemaal gaan downloaden zodat je het op je computer hebt staan, dacht ik. Wow, dat wist ik helemaal niet. Nou, dat vind ik echt belachelijk eigenlijk. Want ik weet nog wel, vroeger was het altijd gewoon dan gratis en mocht je dat gewoon doen. Dus dat vind ik wel een beetje gek. Denk je dat het abonnement tegen Escapeje? Nou ja, ik denk het wel. Want was dan ging ik dan naar mijn foto's of zo. Nee, dat denk ik niet. Ik denk het net. Ik denk dat ik alles gewoon wil downloaden. Nou, ik denk het eigenlijk wel dat het net te duur is. Want dan behaast wel die herinneringen al, hè. Nee. Nee, ik ook niet. Nee, want zoveel gebruik ik het nou ook weer niet eigenlijk. Nee, sowieso niet. Nee, vind ik het echt niet belangrijk genoeg voor, eerlijk gezegd. Ja, vind ik zonde van mijn geld. En het is natuurlijk gewoon weer om geld binnen te harken voor het bedrijf. Vind ik een beetje onnodig. En zoveel leuke foto's staan er ook weer niet op.